Op de Steve Jobs School in Snits broeken de band vaak een iPad tijdens de lessen. Ze binnen daarmee een van de eerste scholen die dat docht. Heel dan net zo raar, want het lijkt erop dat dat de toekomst is. De 10-jarige Wart uit groep Zoon leidt uit hoe ze de iPad in de les broeken. Dan heb je bijvoorbeeld een soort programma en daar maken ze dan rekening op. Maar de meeste sommen rekenen we net uit op een iPad, maar dat doen we gewoon in het schrift. We broeken het boek denk ik meer als de iPad. Wat is ervan om met zo'n iPad te werken? Is wel leuk, want het is wel een beetje oud aan een boekje. En het is, want op mijn ouders kwamen hier ik boekjes en ja, dit is wel een beetje oud. Ja, maar is dit leuker of juist net? Ik vind het wel leuker. Wat is er dan zo leuk hoor? Ja, de kiest er meer dan maar een boekje. De kist er ik speeltjes op, dan op een boekje kist er geen speeltjes op dan. Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, charge it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it, paste it, save it, load it, check it, quick rewrite it. Zelfs de jongste band van deze squallen broeken de iPad al. Dat is dan biegelijks om te leren wat grutter of wat lietser is. Simpele speeltjes dus, daar de band wat van leren kennen. De heegste groepen broeken de iPad ook voor het maken van presentaties. Of om informatie op het internet op te zoeken. Kinderen hebben maatwerk op de iPad, dus ze kunnen op hun eigen niveau en in hun eigen tempo leren. Zowel taal als rekenen, als aardrijkskunde en geschiedenis. Maar ze kunnen door, dus ze hoeven niet te wachten op de rest. Ze kunnen door op hun eigen niveau. Maar als de iPad zoals zo het broekt wordt, krijgen de band op deze squallen er nog wel schreeuwles. Ja, zondigen. Ik ben er een van. Ik wil mijn handschrift betteren. Wij schreeuwen nog wel in een boekje en dat soort dingen. Ja, schrijven leren is altijd belangrijk. Hè? Het aanleren van letters. Hè? Op die manier leer je ze heel goed. Want als je wil lezen, moet je letters leren. Ik denk wel in de praktijk, maar dat geldt voor ons allemaal, dat we veel meer werken op de computer en met het toetsenbord dan dat we daadwerkelijk nog schrijven. Misschien eens een keer een kaartje of een formulier invullen. Dus je moet kijken van, ja, gebruik je het eigenlijk nog wel echt? Ik wil net de hele tijd op mijn iPad zitten. Dus schreeuwen vind ik wel leuk, want dan kiest ik verder leren. Als het grut is, dan wist als er bijvoorbeeld een kant op moet, welke kant die op moet. En schreeuw je hem op school minder dan op oorschool, denkst? Ik denk het wel. Maar schreeuwen bloot er nog wel in. Technologic.